We zijn al een tijdje bezig met na te denken van wat willen we in de toekomst met Museum het Fiscushuske. Wat willen we gaan doen met onze garnalenfabriek. Dat is onderdeel van het museum, net iets buiten het dorp. En daarbij is gekomen een legaat waarin een boerderij zit met 2 schuren. En we zijn nu aan het nadenken hoe we die 3 locaties op een bijzondere manier tot een nieuw project kunnen omsmeden. Waarin we onze presentaties vernieuwen, nieuwe verhalen gaan vertellen, nieuwe verhaallijnen uitzetten. Waardoor de beleving van Moddergat en de geschiedenis ervan en wat de toekomst gaat brengen op een bijzondere manier wordt neergezet. Het moet een totale belevenis van het gebied worden. Waarbij de dik de reden triet in het verhaal is. De dijk die altijd als een heel bijzonder element hier een enorme rol speelt. Fysiek heel aanwezig is, waar in de komende jaren enorm veel mee gaat gebeuren hier in dit gebied. Het zou natuurlijk fantastisch zijn als mensen hier echt een route zouden kunnen lopen waarin ze kunnen kiezen wat ze gaan doen. Als ze geïnteresseerd zijn in de visserijcultuur moeten ze zeker naar de vissershuisjes toe. Maar willen ze iets met het wad doen, dan kun je hier misschien opstappen voor een prachtig mooie wadwandeling die hier in de omgeving door vele partijen wordt georganiseerd, waaronder het museum. Mensen kunnen naar de boerderij toe, mensen kunnen in het dorp rondlopen als ze dat zouden willen. Mensen kunnen naar Peersemerlanden toe. Maar je moet dat wel goed aanbieden, zodat mensen weten wat is er te vinden, waar is het te vinden en hoe zorg je ervoor dat je dat op een goede manier dan voor ze aanbiedt. De ideeën moeten nog vorm krijgen tot een definitief plan. De komende tijd zal er met verschillende partijen praat worden om tot dit plan te komen. Waaronder de inwoners van Moddergat, die het nu al hinder ondervinden van de toeristenstroom. Rijen auto's voor je deur hebben, niet meer bij je eigen parkeerplaatsje kunnen komen. Dat is een grote frustratie hier. Dus we hopen om samen ook met de dorpsgemeenschap te kunnen gaan kijken, kunnen we misschien in dit project ook een aantal van dit soort problemen oplossen. Nou, vandaag hebben we een expert meeting. We hebben allerlei mensen gevraagd die iets kunnen vertellen over routing en mobiliteit. 2 thema's die onder dit plan liggen. Want zonder goed na te denken over parkeervoorzieningen en hoe gaan mensen hier met de fiets langs en hoe lopen ze hier, kun je dat plan niet goed genoeg ontwikkelen. De verwachting is dat het definitieve plan in oktober presenteren wordt.